In deze video ga ik je een stretchoefening laten zien, ofwel een rekoefening van de pectoralis major, de grote borstspier. En belangrijk bij het rekken is dat je de aanhechtingspunten, de orsio en insertie, verder uit elkaar brengt. Dus als de spier hier op het borstbeen aanhecht en hier op de bovenarm, dan moet je die punten verder uit elkaar brengen. Nou, kijk even mee, dan laat ik je belangrijke oefeningen zien. Hier zien we een oefening, een rekoefening voor die pectoralis major, de grote borstspier. Die zit dus vast hier aan het borstbeen, aan het sleutelbeen hierboven en hij zit vast aan de bovenarm. En als we dus een stang in onze hand pakken en we brengen hem naar achteren, achter ons hoofd, dan stretchen we eigenlijk al de vezels. Dus de bovenste vezels, de middelste vezels en de onderste vezels. En waar je alleen bij op moet letten is dat wanneer je schouderklachten ervaart. En vaak zien we bij slijmvezelontsteking of pezelontsteking in die schouder. En we gaan een beweging naar achter ons hoofd maken. Dan kan het wel eens zoiets zijn dat die klachten opgewekt worden. Dus doe deze oefening alleen als je pijnvrij bent. Nou, hier zie je dus nog een oefening voor die pectoralis major om die te rekken. Ga tegen een muur aan staan of pak met je hand in een deurkozijn de stijlen zeg maar vast. En ga draaien in die schouder. En zoals je ziet hier, dan komen die vezels ook op rek. Belangrijk bij deze oefening is dat je goed je schouderbladen fixeert en een exorotatie maakt van je bovenarm. Want dan stretch je effectiever de pectoralis major. Zorg ervoor hier dat die scapula goed gefixeerd wordt tegen het schouderblad aan. Maak een exorotatie en dan heb je meer spanning op die pectoralis major. Let ook hier weer op. Wanneer je dus slijmvezelontstekingen hebt, pezelontstekingen, dan maak je die ruimte in sommige gevallen ook kleiner. Dus tussen schouderkop en schouderdak. En dan kun je meer klachten ervaren. Dus wanneer je dus pijn hebt, doe deze oefening niet. Nou, hier zien we nog een rekoefening waarbij we op onze knieën gaan zitten. De armen helemaal voor ons uitstrekken. En de borst eigenlijk lang maken. Je ziet dat er dan ook weer spanning komt op die vezels hier van die pectoralis major. Hier zie je heel mooi dat ze stretchen. Ook hier weer geldt, heb je schouderpijn, doe de oefening niet. Nou, dit was de video over het stretchen van die pectoralis major. Er zijn natuurlijk veel meer oefeningen om die pectoralis major te stretchen. Maar dit zijn een van de oefeningen die eenvoudig uit te voeren zijn. En ik wil je bedanken voor het kijken. Hoi!